Een feestelijke morgen bij CBS de Wienroos op de Harkema. Na een lange verbouwing bejoert de opening van de nieuwe squalle. En daar is de directie tegenwiers mee. Al een oordeel hier hebben we heel druk geweest met de verbouw, renovatie van onze squallen. Er zijn heel veel dingen binnen eigenlijk verbouwd aanpast. Eigenlijk is er niks wat alles net aanpakt is. En dat is wel mooi. Je hebt al wat sfeerbeelden zelf maken, je kunt zien. Maar eigenlijk in de verduurzaming, in de energie, maar ook in de inrichting van de lokaal, van onze lesstraat, nieuw meubilair. Dus eigenlijk hebben we alles bijeen hoor. Nou, ze hadden daarachter helemaal verbouwd en dan gaan ze nou het plein wat groter maken en dan gaan ze voor een lokaal voordienen. En dan moesten ik een paar klassen naar een oorlokaal daar. Er is een soort verroren onder squallen, zei ik op het gebied van verdwarsingen. Boven is het een wirwar van buizen, van de ventilatie, van de zonnepanelen en ga zo maar door. Dus ik denk dat we aardig tarret binnen op de toekomst. En dat we met een soort willen hier wel les aan kennen en dat de band weer krijgen mee. Nou ja, zonnepanelen erbij kregen en we hadden een airco-systeem met die buizen en zo. En we hadden meer opslag voor boeten, voor containers en zo.